vuile klootzak. Zal ik eventjes je ogen dichtpompen? Zal ik je met de waterpomp? Wat? Zal ik even met de waterpomptang je neus omdraaien? Even die zijn vleeszak door je tong opruimen. Vuile teringleier. Krijg de tyfus. Nou, ik heb het weer voor elkaar hoor. Godverde, godgloeiende godver. Moet je mijn kop zien man, helemaal naar de kloten man. Dokter Oetker maar weer even gebeld, kon het weer niet laten. Even een paar pakken spat in mijn reet gedaan. Even in mijn reet getrapt, want ik heb geen god meer natuurlijk. Godgloeiende godverdomme jongen, ik kan niet meer naar mijn nest man. Ik lig maar in mijn nest met een beetje naar het plafond te loeren. Tyfus zouden man, godverde troep, tyfus